De beursopening werd vanmorgen verricht door Janine Lemmens van de Weight Watchers. Goedemiddag, het economisch nieuws verzorgd door de Financiële Telegraaf met een overzicht van de beurs van vandaag en Belgen gek op de appie. De Amsterdamse effectenbeurs moest opnieuw een stap terug doen. De beurs opende nog met een klein plusje, maar inmiddels is de AEX gezakt tot 313 punten en dat betekent een verlies van 0,6%. Beleggers waren in afwachting van het verloop van de veiling van Frans schatkistpapier. Daarnaast werd bekend dat de Spaanse banken nog eens 50 miljard euro apart moeten zetten vanwege de penibele situatie op de vastgoedmarkt. Diep in het rood stond Air France KLM. Dat aandeel verloor 3,5%. Maar ook Corio, PostNL en Philips moesten stevig inleveren. Alleen Boskalis en Unilever stonden in het groen. In de midcap was BAM de gebeten hond, maar viel de nieuwjaarstoespraak van Imtech in goede aarde. De Spaanse banken moeten nog eens zo'n 50 miljard euro opzij zetten vanwege dreigende verliezen op vastgoed. Dat heeft de Spaanse minister van Economische Zaken, Luis de Guindos, gezegd in een interview met de Financial Times. Want de Spaanse regering is niet van plan een zogenaamde bad bank op te richten om de slechte leningen aan de vastgoedsector over te nemen. Volgens de Guindos kunnen de banken de voorzieningen voor het overgrote gedeelte zelf opbouwen uit hun winst en kunnen ze daar enkele jaren voor nemen. De Spaanse Centrale Bank heeft ruim de helft van in totaal 338 miljard euro aan Spaanse vastgoedbeleggingen en vastgoedleningen als slecht bestempeld. De Spaanse banken hebben al voor een derde van de verliezen die daardoor dreigen voorzieningen getroffen. Gisteren is de olieprijs opnieuw gestegen in aanloop naar een olieboycot tegen Iran. De prijs van ruwe olie steeg naar het hoogste niveau sinds mei vorig jaar. Amerikaanse olie kost nu $103,74 per vat en Noordzeeolie $114. Dinsdag steeg de prijs ook al met $4. Gisteren meldden diplomaten in Brussel dat de Europese boycott van Iraanse olie bijna rond is. Eind deze maand wordt een definitief besluit verwacht. De EU wil het land straffen voor zijn nucleaire programma. Iran op zijn beurt dreigt de Straat van Hormuz te blokkeren en daardoor kan de olie van de Golfstaten niet worden geëxporteerd, wat weer kan leiden tot schaarste en dus nog hogere prijzen. Imtech heeft zijn orderboek vorig jaar flink zien groeien. Deze vulde zich met liefst 12% en heeft nu een omvang van 5,8 miljard euro. Dat maakte topman René van der Brugge bekend in zijn nieuwjaarstoespraak aan de medewerkers. Deels was de toename te danken aan autonome groei, deels aan overnames. En ondanks wat hij noemde uitdagende economische omstandigheden in een aantal landen en markten. Imtech bevestigde het eerder afgegeven vooruitzicht van een verdere toename van het bedrijfsresultaat in 2011. In 2010 rapporteerde de technisch dienstverlener een toename van de orderportefeuille met 10%. Het bedrijf zegt verder prima gepositioneerd te zijn voor 2012 en goed op koers te leggen met een groeistrategie voor 2015. Dan wil Imtech een omzet hebben bereikt van 8 miljard euro. In november zijn de detailhandelsverkopen in Duitsland met bijna 1% gedaald. Economen hadden vooraf ingeschat dat de verkoop stabiel zou blijven. In oktober meldde het Duitse Bureau voor de Statistiek een daling van de verkopen met 0,2%, terwijl eerder een stijging met 0,7% werd gerapporteerd. In vergelijking met november 2010 was er sprake van een stijging met 0,8%. Over heel 2011 stegen de verkopen met zo'n 1,2% en dat is de sterkste stijging sinds 2004. Duitsers kochten vooral meer via internet en per postorder. Dankzij de komst van Albert Heijn naar België is de vraag van onze zuidenburen naar Nederlandse zaken als speculaas en drinkyoghurt flink gestegen. Albert Heijn opende 10 maanden geleden de eerste Belgische vestiging. Eind dit jaar moeten 10 vestigingen de deuren hebben geopend. Onder meer Gent krijgt een Nederlandse supermarkt. En de ambities voor de verdere toekomst zijn ook stevig. Eind 2016 moeten er 50 filialen zijn geopend en werken er dan 2500 medewerkers in België. En tegen die tijd rekent AH op 1,2 miljoen Belgische klanten. De winkels worden bevoorraad vanuit het distributiecentrum in Tilburg.
Opmerkelijk is dat Belgen weliswaar hun eigen wensen hebben, maar die ook snel aanpassen. Zo wordt van oudsher in België veel houdbare melk gedronken en heeft AH daar ook op ingezet. Maar inmiddels verkoopt de grootgrutter meer verse melk dan houdbare. Maar anders dan in Nederland verkoopt AH in België wel verse Sint-Jacobschelpen, want de Belgen zijn culinairder ingesteld dan de Nederlandse klanten. En tot zover het financiële nieuws van vandaag. Meer nieuws leest u op dft.nl en daar leest u ook dat de OK-score van Willem Okkersen nu ook voor de Standard & Poor's 100 wordt toegepast. Tot morgen!